ja, alles wie weet. Dus ze heeft al je duinen en ja, de sneeuwlui witte heeg. En als het wat een liet huske wie dan en de sneeuw die weer botje en onwaait, zei ze maar, dan weet huis weer voort. Ja, samen prot de sneeuwlui er gewoon dat, ja, alles wie weet. Echt weet. Daar schrokken wij toch wel van. Dat hier wij net verwachten. En iets beetje sneeuw en dan denk je, ja, alles ging wel gewoon terug in. Maar zo volle sneeuw. En dan dus de radio en eerst, ja, overal in Friesland is het ja, eigenlijk paniek. Bij ons in het dorp hadden wij een jeugdsoos. En de leiders daarvan, die hadden zoiets van, nou jongens, als je hem wat als jeugd zijnde mij bielkwander, als je hem wat betekenen willen, kom hier. En dan met name voor de oudere mensen. En dat wij op paard gaan voor die mensen om wadschappen te doen, om die mensen te helpen hun paardjes niet vrij te maken en al die dingen meer. Dat waar van daaruit waar dat coördineert. En de jeugd zo is dat we echt van de groep die het nog net naar de bar mocht. Dus dat zal, ja, al je 14, 15, misschien krijgt 16 hier geweest. Puur in kalm, ja. Op het gegeven ogenblik hebben we op paard west mij het leger. Het leger dat moest hier naar het noorden om de boeren te helpen die hun molken net kwijt konden. Een protte die dus achteruit wen en daar moesten paarden komen naar de weita. Maar ja, dat wie gaan. Rennen. Squonnen aan, moffen aan, sjaal om, jas aan, desnoods de moeds op en gaan. En we ben ik echt wel eens goed koud ben we thuis kwamen. Maar ja, goed, aan de andere kant, ach, dat hij er dan echt wel weer verhoord, denk ik. En daar steen je als puber echt net bij stil. Nee. Ja. We zouden de vreedstrouwen, 16 februari. En op woensdagmorgen, nou ja, toen waren wij wekker. En tot die schrik lag er echt een hele bult sneeuw. Dus we zeggen elkaar om, we zeiden, nou, hoe liep het dit? Komt dit wel klaar? Want ja, vreed die is trouwdag. En nou, toen hebben we de auto gepakt. En toen hebben we geprobeerd om naar Frensje te rijden. Ja, met name toen wij richting Halvert reden, toen hing wel heel gauw in de gaten van, ja jongens, dit is, krijgt alweer een zonnestorm in de woestijn. We zagen hier een honger veregen en ik was bij Boan wat zo bang dat ik denk van, ja, er kan haast wel in een oren sneeuwskou komen. Dit is helemaal net shirt en het is af van de diekouwers koud. En dus dan ben we maar weer rechtsomkeerd naar de Dokkum te gaan. Dan gingen we weer om en denk, nou ja, we moeten bellen met de predikant, bellen met het motel, bellen met mijn vrouw, haar familie die in Noord-Holland wonen. Iedereen met waskouwen gebeuren. En via Omroep Friesland hebben wij bekendgemaakt dat de trouwerij voorlopig net terug is. Ja, en daarna dan kwam ze thuis te zitten en met name de vreeds. Toen er geen feest werd, ja, toen hadden we zoiets van, goh, en nou, hier zit wie en wat nou? Nou, we moesten een nieuwe trouwkaart hebben we maken, met je litten. En we zijn 3 weken later ben we alsnog getrouwd. Nou, en toen raakte het ook griezelig, we konden nauwelijks in het jerken komen. Dus we zijn net echt gelukkig met het waar. In de liefde wel, maar het waar net. Ja, ontzettend heeg.